Op 3 mei opent in Museum Belvedere een tentoonstelling van het werk van Auke de Vries. Hij is ben in Burgum en hij woont in Den Haag. Maar hij reizigt om zijn werk te maken de hele wereld over. En hij wordt het hier 74 en hij wordt zien als een van de beste kunstenaars van zijn generatie. Albert Jensma die zocht hem op. Een van de bekendste beelden in Nederland van Auke de Vries is het Maasbeeld dat hij in 1982 bij de Erasmusbrug in Rotterdam maakte. Een ijzeren ketting van 200 meter lang, heel in en op het water van de Maas. Hij werkte er een paar jaar aan. De tijd nemen is belangrijk bij het ontstaan van al zijn werksoorten. Zijn beelden kist overal vinden. In Bangkok, Barcelona, Berlijn en andere grote steden van Europa. Hij is 74, maar staat nog vol in het werk. Dit is morgen om 1:04 in Berlijn. En ja, dit is een beeld van 11 ton. 2 weken lang waard op het dak van Museum Belvedere in Oranjewoud het werk After the Rain takelen. Een reizigend werk dat jeder in Berlijn en Istanbul del Struts kist hastel zezen, want het lijkt het wel een ruimteschip dat krekt op het dakland is en zuiver weer op het punt staat om voor te vliegen. Het beeld verwijst naar de Ark van Noach en er zit een bijzonder verhaal bij over hoe het ontstaan is. Maar als het even mooi moet praatrekkest, schijnen al zijn beelden dat te hebben. Auke de Vries woont in Den Haag en is ik een verteller. Omdat er van nijweken al een tentoonstelling van hem in Museum Belvedere is, ben ik bij hem. Ja, dat zijn hele grote dingen die hier zo uitsteken, weet je, een wonderlijke... Nou ja, dat dus, hè. Maar dat is wel jouw beeldtaal, hè? Die zwabbers en dingen. En... Zwabbers. Ja. Ja, nou oké, zwabbers. Oké. Nou, kom op met die laptop, gaan we daar eens even in kijken. Ik vind het nu leuk om terug te zien, omdat hij net als een rups de benen neemt, zou ik maar zeggen. Hij heeft iets van pootjes zo, dat vind ik wel aardig. Ja. Werkt het, zei ik bij jou. Heb je een beeld in een holle uit jou? Nee, het ontstaat uit tekeningen zo. Heel veel tekeningen. Er hoeft maar zo'n klein beginnetje te zijn, of ik begin, weet je wel. En dan komen daar over het algemeen heel veel tekeningetjes uit en dingen. En dat gaat er achter elkaar door. En dat is nooit zo dat ik bewust denk, ziezo, nu gaan wij dus een beeld maken. Dat komt niet voor. Het is zoals eten en drinken, het gaat gewoon door. En soms liggen bepaalde kleine schetsjes, vind ik dan terug, denk ik, goh, ja, daar eens maar naar kijken. En dan kan ik s'avonds denken, god, morgen vroeg begin ik lekker daaraan te werken, weet je wel. Dus dan ga ik al lekker slapen met het idee dat ik daar... Dat is het leven wat ik graag heb. Hij praktiseert nog hoe het ontwerp van zijn tentoonstelling en weet het nog net correct. Het is puzzelen. Correct dus mooi het ontwerpen van zijn rondelijk werk. Het begint maar niet. Ik heb nooit ideeën. Nee, dat zou me bijzonder hinderen in... Ja, soms verlang ik wel eens heel eventjes naar, maar... Maar ze komen. Het Maasbeeld heb ik 9 maanden aan gewerkt aan het ontwerp, begrijp je? Berlijn heb ik maanden aan gewerkt. Eerst studies gemaakt van Potsdamer Platz. Wat is het voor een gebied? Wat doe je daar? Waarom doe je dat dan? Als je iets wil, wat doe je dan en wat is het dan? Daar hou ik van, om het zo te werken. En niet dat ik iemand ben die voortdurend beelden levert alsof het weet ik veel is. En denk ik, nou, daar staat er weer een, dat is niet wat ik wil. Ik kan niet, als ik maar zeggen, een soort alfabet toepassen op wat ik doe. Dat kan ik niet. De enige wat je zou kunnen zeggen is, wat wel bij me hoort, is de manier van werken. En die laat ook niet toe dat ik op iets inschrijf wat binnen 6 weken een idee zou moeten hebben. Dat kan ik gewoon helemaal niet. Ik wil het ook niet, maar ik kan het ook niet.
Ik wil die tijd hebben dat ik daar... Daarbij is het ook een vorm. Ik voel me ongelooflijk verantwoordelijk van als ik ergens iets neerzet. Dan moet het beste zijn wat je kan natuurlijk. En dat kan niet zomaar. Laat ik zeggen, bij mij is de kortste weg is een omweg. En daar hou ik van, die omweg. Stelt het voor of wat verhaal wil het vertellen? Nee, zo kan je er niet naar kijken. Ja, zo kan je er wel naar kijken natuurlijk. Maar ook dat verandert voor mezelf heel sterk. Hè? Dat ik soms denk ik, ja, het heeft te maken met rusteloosheid. Of de laatste tijd dat ik het zie, soms, het hangt een beetje van het licht af. Vind ik het iets heel melancholieks hebben bijvoorbeeld. Hè? En dus dat verandert, ja. Dat is een kwaliteit van jouw beelden, dat betekenis verantwoordelijk. Ik geloof dat beeldende kunst dat moet hebben. Dat je, ook als je in Maurits Huis en Jan Steen ziet, dat je niet steeds denkt, daar heb je ze weer. Hè? Als je goed kijkt, goed waarneemt, dan ook zo'n beeld wat je eigenlijk zo goed kent, hè, kan je weer helemaal toch weer opnieuw naar kijken. Dat wil zeggen, een beeld moet complex zijn. Al die dingen door de tijd, die moeten erin zitten. Ik weet wel bij de tentoonstelling in Wiesbaden toe van die grote nesten, dat er steeds, zo nu en dan was ik daar en dan ging ik wel eens in die zaal zitten. En dan zag ik mensen die daar in het begin kwamen, die kwamen dan een keer terug. En ja, dat was mooi om te zien, dat ze nog weer opnieuw gingen kijken. Dus dat je niet denkt, nou ik heb het nu allemaal gehad, dus nu gaan we naar de kantine. Nee, die kwamen dan terug. En ook niet zomaar even, zo lekker dralen, weet je wel. En dat is prachtig, van die zwijgzame mensen tussen die zwijgzame beelden. Nou, dat is iets prachtigs. Deze PDF-beelden binnen van een mooie monografie die door de kunstenaar dagelijk verschijnt met de tentoonstelling. En die is van 3 mei tot 1 augustus in Museum Belvedere in Oranjewoud en in de Frieslandbank in Ljouwert.